Hoi. Hey, ik ga op een speurtocht. Ja, ik ga speuren naar lentesporen. Ga je mee? Jippie. Kijk, dit is een plant die het in de herfst en in de winter helemaal niet meer deed. En nu begint hij weer opnieuw. Een echt spoor van de lente. Deze is ook mooi, hè? Een blauw druifje. Maar je kan hem niet opeten, hoor. Het is geen echte druif, zoals waar je wijn van maakt. Maar zo heet hij. Mooi, hè? Moet je zien. Deze plant, die begint op allerlei plekken te bloeien. En eerst denk je dat het grote bloemen zijn, maar eigenlijk bestaat dat uit allemaal hele kleine mini bloemetjes. En er zitten zelfs kleine gele dingetjes in. Misschien kan je die ook wel zien als je heel dichtbij kijkt. Heel dichtbij. Heel dichtbij. Dit is ook een mooi lentespoor, hè? Kijk maar. Wow. Eigenlijk kan je nog niet zo goed zien wat eruit komt. Maar het knopje is al wel open. Kijk, dat bruine. Ik kan met mijn neus aanraken, zie je dat? Dat bruine is al open gegaan en er komt al wat uit. Gaaf. Als je heel goed kijkt, dan zie je in deze struik een knop. Dat wordt een bloem, maar dat is het nog niet. Het is nu nog een knop. En hij is al een heel klein beetje aan het verkleuren. Een beetje roodachtig wordt hij. Daar kan je ook wel naar op zoek gaan. Van die knoppen die bijna op uitbarsten staan. Mooi, hè? Dit is ook een lentespoor. Het is geen bloem, maar echt van die nieuwe lentegroene frisse blaadjes. Gaaf, hè? Die van de vorige jaar. Kijk of die ook kan vinden voor je. Die zitten daar een beetje lager. Ja, joehoe, daar ben ik niet meer in. Kijk daar, daar zit er een. Die zijn een beetje donker met wit. Maar die mooie lichtgroene, dat zijn de echte lenteblaadjes. Je zou bijna denken dat je ze ook zou kunnen eten. Zo lekker zien ze eruit. Kijk, die is ook mooi, hè? Ribes heet die. Zou die ook lekker ruiken? Heerlijk. En zie je die? Dit is ook een echte lentebloem, hè? Je kent hem vast wel. De narcis. Ja. Ik vind hem echt... En hij ruikt lekker. Tenminste, dat zeggen ze. Nou, dat was het. Als je zin hebt, ga ook lekker speuren naar lentesporen. Veel plezier. Yippie.